Hoi, ik ben Bas. Hoi, ik ben Els. Samen met onze kinderen zijn wij de soldaatjes. En wij gaan jullie meenemen in ons emigratieproces naar Zweden. Zo is dat. Ons huis is verkocht. En we gaan jullie meenemen in alle stappen die wij gaan zetten richting Zweden. Leuk dat je ons volgt. Doeg! Doei! Hey, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog van de soldaatjes naar Zweden. Na toch wel hele spectaculaire afleveringen met de geboorte van Inda en ons vertrek uit Nederland en al dat soort grote gebeurtenissen, is het ook een keer tijd voor een vlog met wat meer normale dingen. Ons normale leven hier in Zweden. Ik vind het leuk om jullie te gaan laten zien. Een beetje verschillen met hoe het in Nederland gaat en ook laten zien van hoe wonen we hier nou en waar is dat nou een beetje. Nou, eigenlijk van alles. Dus kijk lekker mee. De garages kunnen het wel, alleen die garages hebben het nooit gedaan. Nou, wat hebben jullie nou weer, jongens? Een cadeautje! Een cadeautje? Er was iets voor het raam en het liep ineens snel weg. Nou We ja. zagen het niet. Maar het is gewoon een heel flink pakket. Nou ja, zeg. Dat is toch veel te vroeg? Ja! En dat moet maar niet uitpakken. Moeten we dan wachten? Nee! Nee! Er stond veel cadeautjes Sinterklaas. Cadeautjes Sinterklaas, schap, kortom met dingen. Nou hoor, succes, u bent op school. Jij ook. Ook alle weg, hè? Voorschool af. Doei! Op onze Facebookpagina stelden wij de vraag van wat zou je nou eigenlijk willen dat wij in onze vlog laten zien? Waar ben je nou benieuwd naar? En een van de dingen waar jullie ook heel benieuwd naar zijn is hoe gaan wij nou om met de taal? En dat is eigenlijk niet in één antwoord te vatten, want dat geldt voor iedereen weer een beetje anders. Ik ben best wel vroeg al begonnen met een appje, Duolingo, om vanuit het Zweeds of vanuit het Engels naar het Zweeds te gaan leren. Dus gewoon op mijn telefoon en iedere avond een beetje op die app. En voor mij werkte dat, maar het is dus wel vanuit het Engels naar het Zweeds. En voor Els werkte dat gewoon niet zo fijn. Die vindt gewoon vanuit Engels al een beetje pittig, omdat ze moet nadenken over Engels. Maar je hebt hier allerlei mogelijkheden om hier Zweeds te leren, dus dat gaat zij hier eigenlijk nu doen. We merken ook wel, dat is wel heel erg leuk, dat mensen hier heel, eigenlijk wel goed daarmee omgaan dat wij nog niet zo goed Zweeds kunnen. Dus ze spreken met gemak ook wel Engels met je, dat kunnen ze heel goed hier. Maar ze vindt het wel heel kicken als je wel Zweeds probeert. Dus ik probeer nu heel veel gesprekken aan te gaan. Ik initieer heel veel daarmee en dan merk je van, dan leer je daar ook heel goed van. Dus ik red me op zich al heel aardig, maar als het echt belangrijke zaken zijn, dan ga ik ook echt wel naar mijn Engels nog toe, want dat is toch wel fijner. De kinderen, ja, dat is eigenlijk wel heel grappig. Dat gaat toch wel heel erg rap. En dat werd vooraf ook wel gezegd van, nou, de jongens, dat zal wel heel snel gaan. En dat merken we eigenlijk ook wel. Die snappen al best wel in rap tempo al wat op school gevraagd wordt. En als ze het niet begrijpen, is het ook niet erg. En dat is het mooie eigenlijk, hè. Je kunt je er wel heel erg zorgen over gaan maken, maar eigenlijk als je die stap eenmaal zet, dan je red je wel. Want je moet op een gegeven moment wel. En dat werkte voor ons eigenlijk ook zo. Dus ook als je zit te denken over gaan en je bent heel erg bezorgd over die taal, ga het gewoon doen. Dat werkt uiteindelijk gewoon het allerbeste. Gewoon gaan. Het motiveert hier enorm om het te spreken. Mensen vinden het echt fijn als je het probeert. Ik ga hier nu even zitten naast Jelle, die dat eigenlijk ook al heel goed aan het leren is op school. Ja. En bij jou gaat het al best wel snel, toch? Ja. Vind je het ook leuk om Zweeds te Ja. kletsen? En soms dan kan je het nog niet helemaal snappen en dan gaan we met de juf eventjes oplossen. Ja. Maar steeds vaker snap je het al, toch? Mhm. Nou, Jelle die leert echt wel heel rap en ook Liam leert al heel snel nu.
Hoe doen jullie het met werk? Dat wordt ons ook wel veel gevraagd en dat is ook niet zo gek. Maar dat is wel een beetje bijzonder. Els en ik zijn allebei niet aan het werk. Els is het eerste jaar dat we hier zijn sowieso nog niet aan het werk. Het heeft ook te maken met Inda. En hier is het ook gebruikelijk. Je hebt hier eigenlijk ook geen opvang zelfs voor kinderen onder de 1. Want je hebt hier gewoon heel lang verlof als je een kind krijgt. En dat geldt eigenlijk zelfs ook voor vaders. Je hebt hier als vader ook zo lang verlof. Echt gewoon een jaar. Dus dat is echt heel bijzonder. Maar ik ben zelfstandig. In Nederland tenminste altijd geweest. En in ieder geval vanaf 2016. En hier wil ik ook weer gaan ondernemen. Wat ik in Nederland had was maatwerksoldaat. Een onderneming van meubels maken en bij mensen aan huis inbouwkasten en dat soort zaken. Dat wil ik hier weer gaan opbouwen. Maar eerst maar genieten van de hele stap en met elkaar gewoon landen. Een zachte landing zeg maar. En dat is wel heel uniek dat dat ook mogelijk is. Heeft ook te maken met de gekke markt van de woning in Nederland. We hebben ons huis heel gunstig kunnen verkopen. En met die overwaarde hebben we hier het huis ook kunnen kopen. Het huis, jullie hebben het natuurlijk al een aantal keer gezien, maar het is best wel een mooi en riant huis. En ook een grote tuin. Maar zoiets kost hier dus 124.000 euro heeft ons huis hier gekost. En met de overwaarde van onze vorige woning hebben we dat in 1 keer kunnen betalen zelfs. Dus dat maakt ons hypotheekvrij. Dat is natuurlijk echt uniek. Maar we hoeven dus ook nog niet meteen tegen hoge kosten op te werken. Dus dat is een heel bijzonder gevoel en unieke kans. En ook heel dankbaar natuurlijk dat het allemaal mogelijk is. Unieke kans eigenlijk zo. Die combinatie van hoe de woningmarkt dan is en de woningprijs hier. Dus zo hoeven wij eigenlijk ook nog niet meteen volop aan de bak. Maar ik zal hier rustig wel mijn onderneming gaan starten. En kan lekker aan huis nu. Dat wilde ik eigenlijk altijd al, maar... wij woonden eerst in Amersfoort en daar kan je gewoon aan huis niet zoveel herrie maken en had ik ook niet zoveel ruimte aan huis. Dus daar zijn we ook wel heel erg blij mee dat dat nu ook mogelijk is. Dus zo hebben we meteen heel veel verschillende vliegen in 1 klap gevangen. Het is tijd om eens even te laten zien waar wij nou een beetje wonen. We gaan even door het dorp en hoe beter dan eventjes gewoon op de Hollandse gazelle. Dus we gaan eens even een stukje fietsen. Zo. Yes. Ons straatje waar we nu doorheen fietsen. Het loopt een beetje omhoog, een beetje een heuvel op. Maar niet zo steil dat het niet te doen is of zo. Het is gewoon een klein beetje een heuvel op. En terug altijd lekker de heuvel af. Heerlijk, ja? Ik vind de jongens vooral heel lekker. Ja, zeker. Er is niks te doen. Want dit is dus in de richting van de school. Wat we nu doen. Op de fiets. En dan, we hebben dus een beetje dit soort huizen hier. Met gewoon lekkere ruime tuinen. Een heel rustig straatje. Heel gezellig ook wel. Mensen zijn allemaal vriendelijk. En ze verwelkomen ons. En, ja, dat is gewoon heel fijn. Wat wel heel typerend is dus de breedte van de straat zoals je ziet. Het is toch wel een stukje breder dan de straten die we gewend zijn in Nederland. We hebben alle brievenbussen die altijd bij elkaar zijn. Grappig hè? Zo'n heel stel brievenbussen bij elkaar dan. Het dorpje kom je eigenlijk veelal via deze kant binnen. Dat is de grotere weg die daar zit. Die gaat dus ook naar Seffe, Ekve, Negwe. Allemaal plaatsen hier die wat groter zijn. Is de supermarkt? Ja, echt super hè. Gewoon een klein supermarktje in de buurt. Niet groot, maar eigenlijk wel alles wat je nodig hebt. Net handig. Hey. Hey.
Hey, Luca. Hey! And Eden, friends of ours. Hi. Hey. Hur mår du? Är du bra? Yes. Waar lig je? Liam är i hem. Ah. Is goed. Net toen we dat vriendje van Liam, Jelle en Twan troffen, of de vriendjes, toen moest ik een beetje Zweeds en ook een beetje Engels spreken. Zweeds is natuurlijk voor hen het makkelijkst. Sommige dingen begrijp ik nog net niet helemaal en dan gaan we weer naar Engels. Maar zij vinden het ook heel leuk om Engels te praten. Zo is dat. Dat is wel heel, Ja. heel handig hier. Iedereen houdt wel van Engels kletsen. Oh, en een puntje. Heel lief. Hi, leuk dat je weer kijkt. Wij zijn heel blij. Heel blij zijn wij. Ja, we hebben net post gehad. En Twan is ook blij. Ton is ook blij. Als eerste, wij zijn blij. Wij zijn blij. Ja, maar we zijn ook echt heel blij. Want we hadden post van het Schattenpakket. En we hebben ons persoonsnummer. Ons Zweedse persoonsnummer. Allemaal, alle 6. En dat is toch eigenlijk wel bijzonder. Dus er zit toch weer iets bijzonders in deze vlog. Ja, we dachten dat het gewoon eigenlijk vrij rustig zou zijn, deze vlog. Ja, Maar gaat niet lukken. gaat niet lukken. Er gebeurt altijd wat hier. Yes. Doei. Doei! Hoeveel hebben we straks voor mij klaar? Een 0. Omdat Twan is toch zo snel weer terug. Ik geef alle jouw weer aan Twan. We hebben ook dennenappels nodig. Ja, dat zeggen ze. Ergens als kop de winter overleven. Overal is Hey, leuk dat je onze video hebt gekeken. Wil je op de hoogte blijven van onze avonturen? Abonneer dan op ons kanaal. Doei! Doei. Hey doei. Hey doei!